Een inbraak, een gewelddadige oerval, een moord. Veroordeelde criminelen die binnen 10 jaar werswieren delicten plegen, moeten daarvoor harder aanpakt worden en langer de cel in. Daarom wil de minister van Justitie, dat is de wetjouwer, minimumstraffen invieren. De louter rechtbank is daarvoor op chin. Zo wat van de midjes zijn bij de installatie van 2 officieren van Justitie en 1 rechter. En dus zeg ik het maar tegen u en over uw hoofden heen. Minister, voer geen minimumstraffen in. Doe dat niet. Koester deze rechterlijke vrijheid en bescherm die. Zelfs als je de uitkomst daarvan soms niet snapt, blijf van het individuele rechterlijke oordeel af. Die vrijheid is tegenwichtig voor de rechters die het alle week een uitspraak doen in verschillende zaken. Bij een diefstal bij Gelijks zei de minister dat er maximum 4 uur zelf voor jong worden kan. Maar de rechter neemt zelfstandig een beslissing. En in een concrete diefstalaangelegenheid, of dat nou gaat om een artikel gejat uit de supermarkt, of een stationsfiets, of een dure Mercedes, door een scholier, een verslaafde of een doortrapte dief, dan bepaalt de rechter hier in de zittingszaal wat een passende straf is. Net al in de rechters verzetten harens in het wetsvoorstel, ook officieren van Justitie en advocaten keuren het aan.